Weten jullie dat jullie het geweldigste volk zijn op aarde? Jullie sabi? Kare ebo school jullie amore kostbaar sani tap grotapu. Kare tak jullie amore geweldig sani sa mek tap grotapu. Maar wat eis, God eis iets ervoor. Want if that don't make you like a prince of a koning, ik kan wakker like was zo man. Kan je doen wat je wil? Of moet je doen wat God zegt? Je moet doen wat God zegt, toch? Lees het even. Kijk wat God over jou zegt, vast die ben geboren. Lees ik. Aboku Jeremia hoofdstuk 1 vers 5. Come on. Osi mi be make you? Kan het vast be make you? Hoe heet je? Dus kan het make uno. Jij zegt dat ook. Osi mi be make you na ini da mama bere? Dus vast je ma. Reken dat ik make you like wat ching. Lees ik. Mi be sabi you kaba? Kan het best sab you kaba. God me bestem you die wat geweldig zijn. Voor de karot op grotapu.